Like deze video sneller dan dat ik op de schommel zit. Ik ben sowieso sneller. Ik ben er bijna. Let's go! Vandaag ga ik van mens naar haai. Alleen daarvoor hebben we een geheim item nodig. Dus laten we daar naartoe gaan. Kan ik mezelf lanceren naar het strand? Oh, volgens mij lukt het ook nog. Dat meen je niet. Dit is perfect. Ik zit vast in de grond. Oh, niet meer. Een tijdje terug zijn er boten toegevoegd in Brookhaven. Een van mijn favoriete updates ever. En daar heb je een eiland. Dat eiland hebben wij nodig om te veranderen in een haai. Oké, mijn fiets, die mag weg. En omdat ik haast heb, ga ik voor de jetski. Deze is klein, maar toch heel snel. Ik hoop dat het item er nog ligt. Kom op, ik wil sneller zijn. En dat het nog niet is gevonden door een andere speler. Want dan word ik zometeen misschien in mijn bil gebeten. Oké, we gaan er naartoe. En we zijn er. De jetski, die laat ik even daar staan. Ik zie lampen. Momentje hoor. Oh my gosh. Wacht even. Waarom staat hier een zwembad met allemaal licht? Dat is het. Ik denk dat dit het water is in het zwembad wat ons kan veranderen in een haai. Oké, 3, 2, 1. Ah, ben je serieus? Wow, wat? We zijn een haai. Dit is de allerraarste haai die ik ooit heb gezien. Oké, wacht even. Kunnen we onze fin zien uitsteken? Niet eens. We zijn veel te klein. Ik bedoel, het is een haai, maar dit is echt een hele rare haai. Oké, ik ben mezelf weer. Ik ga het nog een laatste keer proberen, want met die haai die ik net was, ga ik niemand kunnen bang maken. Kom op, waarom duurt het steeds zo lang? Oh my gosh. Oké, dit lijkt al wel veel meer op een haai. Alleen de vraag is, als ik zwem, zie je dan mijn fin uitsteken? Oh ja, hier kun je alleen lopen. Oké, wacht. Ik ben een haai op een jetski. Stel voor je bent zeg maar zo'n strandwacht en je ziet dit ineens. Oké, we hebben weinig tijd. Ik heb besloten toch maar even te fietsen. Oh my gosh, wat doe jij nou? Gaan we eruit zien als een haai wanneer we zwemmen? Oeh, ja. Het is gelukt. We zijn een haai in Brookhaven. Oh, dit is zo eng. Maar nu wil ik eigenlijk... Hier heb je weer die vrachtwagen. Nu wil ik eigenlijk een aantal mensen bang maken. Ik ben een haai. Ik ga je opeten. Wil je een koekje? Een koekje? Ja, dat wil ik eigenlijk nog liever opeten. De deur is open. Oh, nee. Maar ook een haai heeft zo zijn manieren om binnen te komen. Oh, ik hoop niet dat ik geband word. Eens even kijken. Ja, hier is het. 3, 2, 1. Let's go. Ik ben een rijke... Oh, oh nee. Ik ben een haai. Ban me niet. Wacht, wat? Volgens mij wilde ze me bannen, maar ze heeft per ongeluk gedrukt op piggyback. Zullen we vrienden zijn? Wil je vrienden zijn? Je hebt me geband. Hey, luister. Dat is niet hoe je vrienden maakt, oké? Ik snap alleen deze dude niet. Hij zit de hele tijd in een vrachtwagen, maar weet niet eens hoe hij hem moet besturen. Deze misschien. Zet een matras hier neer. Ga naar binnen toe. Oeh, wacht. Volgens mij is dit het huis. Met basketbal. Hier ben ik al zo lang niet geweest. Oké. Kan ik scoren? Oh, nog een keer. Kom op nou. Als ik score, dan krijgt de bewoner van dit huis premium. Oh, oké, nog één keer, nog één keer, nog één keer. Nee, kan ik dit ook zelf in iets anders veranderen? Nee, wacht eens even. Is dit niet het huis dat als je hierop drukt... Ja, dan gaat dit hier open. En dan 3, 2, 1. Let's go! Oké, we hebben de Robux. Alleen volgens mij is de bewoner... Oh, oh nee. Oh, ik wist het. Maar ik heb de Robux. Ik ben geband en ik doe nog dit. Oh, ik ben een haai. Ik ga jullie opeten. Ik ben niet bang voor jou. Oké. Volgens mij zijn het een tweeling. Wacht, kunnen we er ook bij zitten? Ik ga ze achtervolgen. Ik ga ze naapen. Oh, wacht. Er is hier een garage open. Oh, ik ben net op tijd. Oké, snel, snel, snel. Waarom ben ik van een haai naar gewoon een dief gegaan die op de wc zit? Oké, wacht even. Waar is de kluis hier? Dat is altijd het moeilijkste, toch? Oh, wacht. Ik heb hem gevonden. 3, 2, 1. Let's go! Oh, oh. Volgens mij... Nee, sorry jongens, het spijt me. Dit was niet de bedoeling. Waarom voelde ik dit gewoon aankomen? Oké, wacht, er is hier nog een huis en ik zie dat meisje daar. Wacht, ik heb een idee hoe we binnen kunnen komen. Want volgens mij heeft ze dus boven het raam open. Dus wacht, we gaan hier helemaal naar boven. En dan moeten we eigenlijk via hier... Oh nee, wacht even, dit is moeilijker dan ik dacht. Huh, ja, perfect. No way. Is de deur open? Nee, dat meisje is wel daar. Oké, wacht, misschien als ik heel snel ben. Snel, snel, snel. Als ze me ziet, heb ik echt een probleem. Hallo? Hallo? Dit is mijn baby. Oh, wat een schattige baby. Ik ga de Robux stelen van je. Oh my gosh, ik moet heel snel zijn. Wat gebeurt er? Is dat een aardbeving? Oké, dat is geen goed teken. Oh, als die speler op mij klikt, heb ik een probleem. Waar zit de kluis hier verstopt? Wat hebben we hier? Badkamer. Wacht, kan je hier niet achter de spiegel? Nee, volgens mij boeit het haar niet eens dat ik hier ben. Je bent welkom. Oh, dat is best wel aardig. Ik weet niet of ik nu iets moet stelen. Nee, weet je wat? In plaats daarvan geef ik je juist een aantal cadeautjes. Kom op, ik ga er vandoor. Maar de overbuurvrouw, die is ook thuis. Oké, wacht. Laten we eerst kijken of ze open doet als we aanbellen. Kloppen. Er zat een haai voor je deur. Nee. Oh, nee? Oké, daar ga ik al. Nee, geintje. Kom binnen. Ja, maar hoe kan ik naar binnen als... Weet je, oké. Volgens mij weten ze gewoon al... Waarom is het ineens zo donker? Volgens mij weten ze gewoon al dat ik met het ding naar binnen kan... Waar is ze? Ze kwam echt zo heel eng achter dat hoekje vandaan. Zo Oké, wacht even. Ik heb een leuk idee. We gaan naar beneden. Oh, naar beneden. Want nu ben ik eigenlijk best wel benieuwd. Wat als we hier door de muur glitchen? Oh, wacht. Huh? Oh, wat? Oké, ja.
Ik had het kunnen weten. Wat zijn jullie hier aan het doen? Ik ben een plant. Je bent een plant? Oké, dan zal ik je wat water geven. Ik ben volgens mij zometeen een van de meest gezochte spelers in heel Brookhaven. De haai die alles meeneemt. Oh my gosh. Oh, ik vind het zo irritant dat het alarm afgaat. Waarschijnlijk word ik gezien. Ach ja, nu ik hier toch ben, laat ik even wat boodschappen doen. Stukje pizza, chippies en natuurlijk een colaatje. En heel belangrijk, een glaasje melk. Is het trouwens mogelijk om te skydiven met een boodschappenkarretje? Waarom zijn dit dingen die ik mij afvraag? Je kunt in ieder geval wel naar binnen. Oké, we gaan het proberen. 3, 2, 1. Nee, wacht, dat kan niet. Maar misschien als ik het niet in mijn hand heb en ik... Ja, het kan! Het kan! Ik ben boodschappen in de lucht aan het doen! Oh my gosh. Wacht, maar wat gebeurt er dan? Als ik nu probeer op de duikplank te springen. Oh. Ik had me daar wat meer van voorgesteld eigenlijk. Er staat ook gewoon een speler onder mij mee te springen. Maar wacht, we kunnen het altijd beter maken door dit te doen. Let's go! Oké, ik wil nu nog een keer mijn record verbreken. Daar gaan we. Oh my gosh. Oh, zover ben ik nog nooit gevlogen. Kan ik op de boot landen? Nee, niet helemaal. Maar eigenlijk zou ik hier moeten wonen. Ik bedoel, ik ben een haai. Wat ben jij aan het doen? Ik ben aan het dansen. Ah, dat ziet er eigenlijk best wel leuk uit. Waarom is Brookhaven zo chaotisch? Er staat hier random een paard op de weg en daar staat er nog één. Er is gewoon een meisje midden op het kruispunt aan het dansen. Ze moeten echt strengere regels in Brookhaven hebben. Maar ja, wie ben ik om dat te zeggen? Ik heb net als haai de winkel overvallen. Eens even kijken. Oh, deze speler gaat een huis kiezen. Oeh, ik heb een leuk idee. Want wanneer een speler een huis kiest en de muren worden nog gebouwd, let op. Dan kun je heel snel naar binnen sneaken. Kijk, en als ik dan nu hier blijf staan, dan ben ik als het goed is in het huis. Oh nee, ja. Ja, ik ben... Dat is zo slim. Zo hoef je niet eens naar binnen te glitchen. Je bent er al. Oké, hier kun je jezelf verstoppen. Volgens mij, als je jezelf heel klein maakt, kun je ook... Oh, hij ziet het een beetje. Uh-oh. Heeft ze het door? Jop. Het antwoord op de vraag. Ja, ze heeft het door. En ik glij. Dat ziet er niet heel comfortabel uit. Wat is dit? Wat? Wie ben jij? Oh, wacht, daar gaat er vandoor. Ik blijf het kasteel een van de meest epische gebouwen vinden in Brookhaven waar je in kan wonen. Is er iemand binnen? Oh, dit is heel irritant. Ik kan niet eens naar de voordeur. Oh, jawel. Maar kan ik door het raam kijken? Oh, er is hier iemand met een golfkarretje. En ik zit naast haar in het golfkarretje. En ze stapt uit en ze loopt weg. Wacht eens even. En nu heb ik het golfkarretje. Dit was echt de meest vriendelijke overval ooit. Hé, mijn golfkarretje. Oh, er is daar ineens een hele snelle auto die achteruit rijdt. Oh nee, pas nou op. Oh. Oké, wacht. Als ik nou in deze auto ernaast ga zitten. Deze dude ziet er echt heel blij uit. Waarom wil niemand met mij in een auto? Iedereen wil naar binnen in het kasteel volgens mij. Dus ik heb een idee. Ik plaats gewoon het bed zo dat iedereen gewoon naar binnen kan. Gaat die dude naar binnen kunnen? Ik ben benieuwd. We gaan het checken. Ja, ja. Hij is binnen. Wij hebben hem geholpen. Ik weet niet of dat goed is. Kunnen we dan wel naar buiten? Nee. Wel als we dit hier weer neerleggen. We hebben gewoon een vriend gemaakt die gewoon met ons meegaat. En je hebt vanaf hier een prachtig uitzicht over Brookhaven. En het huis waar ik geband ben. Maar volgens mij kan je items wel meenemen, hè? Ja, kijk, dat kan wel. Ook al is dit niet eens mijn huis. Oké, weet je wat? Ik heb een leuk idee. Eens even kijken. We kunnen hotdogs verkopen, taco's. Ja! Wacht eens even. Ik ben eigenlijk best wel benieuwd. Wat als ik nou hier een voertuig... Oh, dat kan niet. Kan dat echt niet? Ja, dat kan wel. Kijk, ik heb hier nu een rode auto staan. Maar wat als ik dan nu de slee span? Oh my gosh. Heb ik nu een auto en een slee tegelijk? Eens even zien. Ah, nee. Is het eigenlijk nu nog mogelijk om onder de map te kijken? Vroeger is dat iets wat ik best wel vaak probeerde. Omdat er wordt gezegd dat onder de map de nieuwe updates voor Brookhaven worden uitgetest. Dus dat als je onder de map kijkt, dat je dan misschien soort van in de toekomst kunt kijken. Alleen tegenwoordig hebben ze dus alleen maar water om de map heen. Maar misschien als we gewoon vol naar beneden gaan. Oh, nee, dat werkt niet. Abonneer voor meer en adios.